Heel wat Limburgse landbouwbedrijven moeten de deuren sluiten. Ze liggen te kort bij erkend natuurgebied en krijgen geen verlenging meer van hun milieuvergunning. Het is een beslissing van Europa die de Vlaamse overheid nu vormgeeft. In Limburg gaat het om 53 bedrijven. Maurice en Marcel Kaufman zijn bij de gedupeerden. Ze zitten te kort bij de Achelse natuur met hun 75 melkkoeien en 140 varkens. Dit is heel emotioneel. Ik heb er soms wel heel moeilijk mee. De gebroeders Kaufman uit Achel hebben een brief gekregen van de Vlaamse regering waarin staat dat ze de Europese milieunormen niet halen. Ze moeten stoppen, verhuizen of zwaar investeren, ten voordele van de natuur. Het is elke keer dat we moeten beperken en regeltjes naleven voor de natuur. Ze nijpen nu toch stilletjes totdat je niks meer kunt. Dus, en dat maakt me zeker kwaad. Europa zegt dat natuurgebieden strenger beschermd moeten worden tegen de gassen die koeien en varkens produceren. Het probleem zit eigenlijk in de stikstofneerslag. Dus dat er afgezogen wordt uit de stallen en dat er de heide eigenlijk niet tegen zou kunnen. Het probleem zit blijkbaar dat de natuur veel korter bij komt, die iedere keer korter en korter en korter komt. Voogdijminister Joke Schouwvliegen is zich terdege van bewust van het drama dat vele landbouwbedrijven en dus gezinnen treft. Ze wil de Europese natuurdoelstellingen realiseren, maar werkt een zogenoemd flankerend beleid uit. Daar moet echt gekeken worden op maat. Hoe lang loopt de vergunning? Want er wordt ook niet ingegrepen in lopende vergunningen. Maar ook kijken wat kiezen de bedrijfsleiders zelf. Een mogelijkheid kan zijn dat er bijvoorbeeld andere stallen komen, dat er andere activiteiten worden ontwikkeld. Maar het zou inderdaad, en dat is natuurlijk laatste instantie ook kunnen gaan om bijvoorbeeld een verplaatsing. Wanneer de bedrijfsleiders zeggen wij zien dat niet zitten om op deze plaats met een aantal beperkingen nog verder te doen, zou het ook kunnen zijn dat op een bepaald moment samen die keuze wordt gemaakt. En dan moet natuurlijk ook de overheid die bedrijven ondersteunen. Hoe kun je zomaar iets verhuizen? Dat kan niet. Iemand die vandaag een huis gebouwd heeft en gezegd van morgen je mag er over 5 jaar niet meer in wonen. Ik denk dat die mensen een dag van vandaag ook niet weten wat je moet doen. In Vlaanderen kregen 135 landbouwbedrijven een rode kaart. 53 hiervan liggen in Limburg.